Nou, je ziet dat ik heel goed ben aan het bouwen. Super goed bezig. De helft van de stad. Vuur is droog. Super cool. You know man, super swag. Oh mooie shit zo hier. Dit is Bart zijn huis. Dit is mijn huis. Dat is mijn fontein. Hier, links. Oh, links is trouwens wel rechts. Is mijn fontein. Dit is PE, pocketversie. Dus je ziet, best wel groot shit. Oh, niet van. Best wel goede shit eigenlijk. Het is het tweede deel van de stad, zeg maar. Hij moet erachter. Is de poort. Oh, een spin. Doe jij met mijn plaat. Clipjes. En dan heb je hier een mooie poort. Buiten is er... Hier kan er een boot. Dat is het. Abonneer om meer Minecraft pakken.